Hey, wat leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe video van de Kerstdebouwers. Vandaag laat ik je zien hoe je van een simpel figuurtje een leuk standbeeld maakt. En wij gaan dus beginnen met een piepschuim onderkantje. Je kan hem zo laten en gewoon grijs verven, ook prima. Je kan ook ervoor kiezen om er een steenpatroon in te snijden met de even draadsnijder. En dat gaan we dus vandaag doen. Wat heb je nog meer nodig? Een klein lineaaltje. Nou, wat ik altijd doe, is ongeveer een centimeter aanhouden voor een steen. Dat vind ik een mooie maat. Je kan hem groter of kleiner doen, het is jouw standbeeld, dat maakt natuurlijk allemaal niet uit. En ik zal je laten zien hoe ik dat dan doe. Als het goed is heb je ongeveer zoiets gemaakt. Een blokje met steenpatroontjes erin. En je zou dan al jouw figuurtje wat je hebt uitgekozen erop kunnen plakken. Alleen ik vind het net iets mooier als het voetje ook in het onderkantje zit. En omdat het piepschuim is kan je dat natuurlijk makkelijk wegbranden. En dan doe je dat dan. Je zorgt ervoor dat je een beetje druk uitoefent zodat er een afdrukje komt in jouw piepschuimblokje. En dan kan je dat heel goed een beetje wegbranden. En het gaat vast niet in één keer, maar ongeveer een paar keer proberen. En dan kom je er wel. En dan zal je zien dat hij net een beetje verzonken is in het voetje. Een keertje kijken. Ja, bijna. Hij zit natuurlijk nu niet vastgelijnd, maar je ziet wel dat hij al iets beter is. Dus je kan je nu kiezen om hem te verven en vast te lijmen, of je doet het apart, want piepschuim en verf gaat niet altijd goed samen, vooral als je spuitbusverf gebruikt. Dus hou er even rekening mee. Maar we gaan nu al verven. En dan nu de tweede manier, en dat is met behulp van onze steentjes. Ik heb gekozen voor een binnenkant van piepschuim, daaromheen de steentjes. En je gaat gewoon het piepschuim bekleden totdat je bovenaan bent. En daar doe je net hetzelfde. Uiteindelijk kom je dus helemaal rondom. Doe het popje erop. En dan kan je met hete draad kan je weer een beetje in laten zinken als je dat wil. Of je plakt hem erop. Ik zal nu laten zien hoe we verder gaan.
Oké, ze zijn helemaal zwart geverfd. En we gaan ze grijs verven, heb ik voor gekozen. Ik ga ze een stenen uiterlijk geven. En we gaan ze drybrushen. Dat heb je ons al vaker zien doen. Je pakt namelijk een beetje verf. En dat smeer je uit op een papiertje. En dan ga je heel rustig over je poppetje heen. Tot het helemaal egaal grijs is. En je laat nog een heel klein beetje zwart achter. Dat ziet er toch altijd net iets mooier uit. Dan krijg je een beetje een diepte effect, een beetje schaduw. Ongeveer, we zijn nog niet klaar, maar dit is een beetje het effect. Zoals je kan zien zijn ze grijs. En dan gaan we met een lichtere grijs hetzelfde herhalen. Alleen net even iets minder zwaar erop. Dus je pakt weer een beetje lichter grijs. Smeer weer uit. En zoals je kan zien, ziet dat er heel anders uit al. En zo gaat het poppetje weer af. En dit noemen ze het drybrushen. En dan gaan we nu verder met de laatste stap. Laat het wel even drogen. En dat is wit. En hij is af. En ik heb ervoor gekozen om toch nog een stapje verder te gaan. En dat is een groene grasmengsel. En dat is een beetje om de weersomstandigheden buiten na te bootsen. Want je ziet wel standbeelden met een beetje groene mosaanslag. En dat ga ik nu dus ook op mijn standbeeld doen. En ik heb dus dit gemengd met een beetje lijm. En dan krijg je een soort drapje. En dat ga ik gewoon op het standbeeld aanbrengen. En ze zijn af. En kijk, daar staat hij dan. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.